Ja, het wie Copa Ropta. Wat hebben we getroffen met waar? Het wie warm. Het viel eigenlijk ook als een bonkerse hut, dat zei ik wel. Want bij die droombeelden kon je zien dat het aardig geel wie al. Nou, ik zit hier nu ook weer mooi in sensie, dus het is nu ook weer mooi waar. Het nadeel weer natuurlijk wordt dat dat gas inderdaad toen dat als een bonker weer, dat als je dat voelt, dan kwam dat echt wel aan. Maar klaar, beter dit dan Rijnwetter. De volgende keer dan, trouwens nog even tussendoor, want die uitleg van Copa Ropta, hoe dat ontstaan is, dat gaat misschien wel wat snel, maar zet gewoon even de beeld op pauze en dan kun je het even zien. De volgende keer dan hoop ik nog een film van het Heldenparcours te uploaden. Nou, de vlog van het Heldenparcours die staat er al op. Dus, maar dan wordt het een film waar ik net doorheen blijf. Dus misschien wat leuker om te zien. Die komt er in ieder geval nog gewoon en ik probeer die even uit te lezen in de volgende vlog wat campinggedrag eigenlijk inhoudt. Want er zijn sommige plakken en mij geen campinggedrag vertonen een beetje met je campers tegen. Nou krijg ik daar wel eens wat vragen over, dus ik denk ja, kan ik misschien ook wel eens wat uitlezen. Dat kun je genoeg vinden op internet, ja, hoe dit soort dingen. Maar dat komt in ieder geval lekker in de volgende vlog. Ik probeer dan uit te lezen werd het wel mij, werd het net mij. En, dat zul je in de volgende vlog. Van nou dank ik je weer hartelijk voor het zien. Doe even een toemke. Abonneer even. En ik blijf het zeggen, abonneren, dat is echt gratis. Het kost je echt helemaal niks. Het wil alleen zeggen dat is dan mijn YouTube kanaal volgt. En nou ja, hoe meer zielen, hoe meer vreugde toch? Dus helemaal goed. Dus ik zou hem in ieder geval graag bij de volgende vlog. Nogmaals, abonneren, een toemke omheen en zet er maar even onder wat je ervan vond. Dan zoek je hem al de volgende keer. Laters.